zware fles. En toen klapperde jij in. Ja, dat was in de tijd dat ik nog arm was. En ik kon terugwinkelen en ik had bijna geen eten en geen geld. En ik had zo flink hard gewerkt en dan moest ik 3 worstels kunnen kopen om in de winter te overleven. Maar ik kwam terug van mijn werk en ze waren verdwenen. Ik weet dat hij nog heeft gestolen. Ik ben bijna dood omdat hij mijn worsten heeft gestolen. En je is een dief, een verkrachter en hij heeft ook nog kinderen mishandeld. Zware fles. Ik weet zeker